De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u, Christus. In die tijd nam Jezus Petrus, Jacobus en Johannes met zich mee en bracht hen boven op een hoge berg, waar zij geheel alleen waren. Hij werd voor hun ogen van gedaante veranderd. Zijn kleed werd glanzend en zo wit als geen bleker ter wereld maken kan. Elia verscheen hun samen met Mozes en zij onderhielden zich met Jezus. Petrus nam het woord en zei tot Jezus: Rabbi, het is goed dat wij hier zijn. Laten we 3 tenten bouwen, 1 voor u, 1 voor Mozes en 1 voor Elia. Hij wist niet goed wat hij zei, want ze waren alle geheel verbluft. Een wolk kwam hen overschaduwen en uit die wolk klonk een stem. Dit is mijn zoon, de welbeminde. Luistert naar hem. Toen ze rondkeken, zagen ze plotseling niemand anders bij hen dan alleen Jezus. Onder het afdalen van de berg verbood Jezus hun aan iemand te vertellen wat ze gezien hadden, voordat de mensenzoon uit de doden zou zijn opgestaan. Zij hielden het inderdaad voor zich, al vroegen zij zich onder elkaar af wat dat opstaan uit de doden mocht betekenen. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, een heel bekend evangelie, de gedaanteverandering van Jezus. Het mooie is die verbondenheid van Jezus met die hemelse Vader. Jezus die zegt wel, wie mij ziet, ziet de Vader. Maar hier hebben we toch echt 2 verschillende personen die we ontmoeten. God de Vader en Jezus. En die 2 die hebben 1 gemeenschappelijke eigenschap. Ze houden heel veel van ons mensen. Want die netten rondom Jezus, dit is het 9e hoofdstuk van Marcus, die netten rondom Jezus, die worden steeds strakker gespannen. Want vergeet niet, we zijn in de 2e zondag van de vaste tijd. Wij gaan naar Goede Vrijdag toe. En dat net, dat vangnet rondom Jezus steeds strakker gespannen wordt, dat maakt natuurlijk die leerlingen best wel aan het wankelen. Want Jezus is goed, hij doet goede dingen, maar klaarblijkelijk is niet iedereen het daarmee eens. En daar ligt de kracht van deze zondag, dat God de Vader Jezus als het waarlijk verheerlijkt daarboven op die berg. Hij laat hen zien wat Jezus is, oogverblindend. En hij doet dat om die leerlingen op het pad te houden, dat ze niet gaan wankelen. En goede vrienden, dat geldt ook voor ons. Ook wij doen er goed aan om regelmatig te lezen in die Bijbel. Dat Nieuwe Testament, ook dat Oude Testament. En waarom? Om stevig op je benen te komen staan. Niet aan het wankelen gebracht kunt worden. Want geloof me, naarmate we ouder worden en we alleen maar rijker worden, zoals de mensen dat zeggen, omdat we alleen maar allerlei gebreken erbij krijgen, er gaat niks vanaf, er komt alleen maar wat bij, moeten wij proberen staande te blijven. En hier in dat evangelie zie je heel duidelijk dat God bereid is bij ons te zijn. Die leerlingen ook. Zwakke mensen, kleine mensen die ook aan het groeien zijn in dat vertrouwen. En ondanks die gedaanteverandering is Petrus toch een van diegenen die uiteindelijk wegrent bij Jezus. Dus hoe serieus is dat niet
om te werken aan die standvastigheid van dat geloof. En goede vrienden, het mooie van die standvastigheid is, daar hoef je alleen maar om te vragen. Daar moet je gewoon om bidden. God de Vader vragen van, maak mij sterk. Want ik zou niet weten welk boekje u moet lezen of welke recept u moet volgen om tot standvastigheid te komen. Ik denk, God de Vader, die weet precies waar wij dat nodig hebben. En daarom deze vaste tijd, keer terug naar jezelf, naar je zwaktes, om gewoon uiteindelijk je hele hebben en houden bij God neer te leggen, dat Hij zich over ons ontfermt en dat Hij ook zo'n Tabormoment in ons leven laat geschieden. Zodat wij staande mogen blijven wanneer datgene naar ons toe komt wat God met ons van plan is. Amen.